Ja, dames en heren, hartstikke fijn dat jullie eindelijk weer kijken naar Venray in Bedrijf. 1,5 jaar geleden ongeveer dat wij de laatste uitzending maakten. Dus we zijn ontzettend blij dat wij vandaag hier weer in zaal 7 zitten voor een spiksplinternieuwe uitzending. En ook vandaag ontvang ik weer allerlei ondernemers die ons van alles komen vertellen met waar ze mee bezig zijn en wat er allemaal in Venray gebeurt. En als eerste heb ik hier maar liefst 2 gasten zitten, Robert Hoele en Luc Jansen. Robert Hoele die presenteert als eigenaar van zijn eigen bedrijf Omzetters op 23 september aanstaande voor het eerst de beurs Venray Big Business. En dat gaat allemaal plaatsvinden in de Schouwburg van Venray, een beurs voor ondernemers, door ondernemers uit onze eigen regio. Ja, en Peelrand, waar Luc onderdeel van uitmaakt, is daar premium partner. Nou, en wat dat inhoudt, dat komen ze zo vertellen. Even een applaus voor de beide heren. Goed zo. Nou, Robert, ik begin met jou als organisator van de beurs. Hoe blij ben je dat het eindelijk door kan gaan? Ja, Rob, ik ben ontzettend blij. Het is natuurlijk een heel bijzonder traject geweest. Ik heb de beurs door corona 2 keer moeten verplaatsen. En ja, nu gaat het dan toch gebeuren over 2 weken. Dus ja, dat is een mooi vooruitzicht. Ruim een jaar geleden begonnen met de voorbereidingen. Ja. Het zou in maart plaatsvinden. Ja. Doorgeschoven naar juni. Ging het weer niet door. Nou, naar september. Gaat het zeker door? Ja, goed, wat is zeker in tijden van corona. Maar zoals het er nu uitziet, staan alle seinen op groen en gaat het echt plaatsvinden. Maar goed, ja, in deze tijden weet je niks helemaal zeker. Ja. Maar het moet heel gek lopen, wil het nu nog... Maar goed, het kan natuurlijk zijn dat er dadelijk nog maatregelen los worden gelaten. En dan kan het bijvoorbeeld zijn dat, want je werkt nu met een routing, klopt dat? Ja. Het wordt nu georganiseerd via het protocol doorstroomlocatie. Dus eigenlijk net zoiets als een pretpark of een museum. Dus mensen lopen een vaste route, mogen een x-aantal mensen naar binnen en iedereen moet zich registreren. Mm-hmm. Afstanden, dat soort zaken moeten wel nog bewaard worden. Dus de basisregelingen moeten wel in acht worden genomen. Dus dat kan, als het goed is, allemaal doorgaan. Dus eigenlijk iets andersom dan dat jij het nu schetst. Wat zou kunnen gebeuren is dat bij de volgende persconferentie gezegd wordt dat overal met een corona-toegangsbewijs gewerkt moet gaan worden. En dan zullen we dat in moeten voeren en zal men zich aan de deur moeten legitimeren. Oké, maar dan blijft die routing wel in stand? Ja, dat blijft in stand. Dat blijft gewoon hetzelfde. Ja, dus het gaat door. De vraag is even op welke manier. Ja. Dus, hey, Venray Big Business, wat is de gedachte achter de beurs? Wat voor soort beurs is het? Nou goed, Big Business, Venray Big Business draait echt om ondernemend Venray. Verleden heb ik onder andere bij de evenementenhal in Venray gewerkt, daar ook een ondernemersbeurs georganiseerd. En eigenlijk vanuit die hoedanigheid de gedachte gekregen, hoe zou ik dat format op een andere manier neer kunnen zetten. Ja. Het draait echt om regionale ondernemers, branchebreed, dus van bouw tot makelaardij, tot marketing, tot presentatie. Iedereen staat daar eigenlijk, iedereen kan elkaar ontmoeten. En ik denk dat het ook echt draait om het leven na corona, het business after corona. Want iedereen staat te popelen om elkaar weer in dergelijke vorm te ontmoeten. Ja, en dat alles gaat plaatsvinden, ik vertelde dat net al, in de Schouwburg. Ja. In een theatergebouw, dat is wel een bijzondere locatie. Hoe gaat dat eruit zien? Ja, nou, dat gaat er best bijzonder uitzien. We gebruiken eigenlijk de hele ruimte, dus eigenlijk het hele gebouw. Dus een routing over alle verschillende ruimtes, dus foyer beneden, foyer boven, het podium komen stands, de zaal boven komen stands. En het theater zelf wordt dus nog gebruikt voor presentaties en ook nog de kleine vergaderruimte. Vaste route en iedereen komt overal en het hele gebouw wordt gebruikt. Ja, dus de bezoekers komen ook nog eens door het hele gebouw heen, zelfs backstage. Dat is een gratis ervaring die je erbij krijgt. Zeker. Ja, je zijn het al ontzettend veel verschillende type ondernemers. Hoeveel standhouders zijn er? Er zijn 65 standhouders. Ja. 65, dus helemaal vol. Dus als er nu nog mensen kijken, of het bedrijf kijkt, denkt van, kan ik op het laatste moment nog meedoen? Nee, dat zit er niet meer in. Dan mogen ze voor volgend jaar. Volgend jaar, want dat is wel het idee om dit jaarlijks terug te laten komen. Zeker, ja, de datum voor volgend jaar staat al zelfs. Dus, vertel, wat is de datum volgend jaar? 29 september. Dus gewoon een jaartje later. Precies. Nou, helemaal goed. Voor wie is die beurs toegankelijk? Kan heel Venray zomaar binnenlopen? Nee, het is wel echt een ondernemersbeurs. Dus het richt zich ook niet op consumenten. Dus de bedoeling is ook wel dat je een zakelijke insteek hebt of dat je een onderneming hebt of ergens werkt. Dus het is geen huishoudbeurs waar mensen met tassen
de stands aflopen. Ja. Dus het draait wel echt om ondernemen en exposure voor die doelgroep. Ja. En dus niet voor consumenten. Ja goed, volgens mij is er op social media al ontzettend veel aandacht gegenereerd voor de beurs. Nou, Zeker. mochten er nog mensen uit het zakelijk segment nu kijken en denken, ik heb niks gezien. Waar kunnen ze die toegangskaarten vinden? Ja, die kunnen ze gewoon via de website downloaden of registreren. venraybigbusiness.nl. Hey, dan is het 23 september, een uurtje of 11, de beurs sluit. Wanneer is het voor jou geslaagd? Het is natuurlijk een enorme lange rit geweest met verplaatsingen, met corona, met allerlei dingen die gebeurd zijn. Dus ik ben heel blij als het straks op een goede manier is plaatsgevonden. En het belangrijkste is natuurlijk dat standhouders het tevreden zijn en dat de bezoekers een hele toffe ervaring hebben gehad. Ja. En hoe meet je dat, of ze tevreden zijn? Goed, dat zie je natuurlijk aan het publiek. Dat kan met enquêtes, met het gevoel van de exposanten zelf natuurlijk. Dus dat weet je wel na die dag. Maar de kans, als ik jou een beetje aankijk, is vrij groot dat hij wel gaat slagen. Ja, nou dat gevoel heb ik wel. Ja. Sta je er ook zo in, Luc? Als premium partner Peelrand, makelaardij. Wij zijn inderdaad, ik denk als een van de eerste ondernemers in ieder geval geïnformeerd door Robert over dit fantastische initiatief. Ja. En we zijn natuurlijk niet voor niks premium partner geworden. Hetgeen wat ons juist heel erg aanspreekt ook aan deze beurssetting is dat het business to business is. Dus voor ondernemers door ondernemers. Ja. En dat is vooral ook voor de doelgroep waar wij de beurs mee gaan benaderen. Is dat heel erg belangrijk. We willen voornamelijk de beurs vanuit de zakelijke kant ook gaan insteken. Ja, en wat houdt het dan in om premium partner te zijn? Heb je dan privileges? Nou ja, zeker. Hè. Ja. Dat uitzicht in op verschillende manieren. Hè. Deels doordat je wat meer media-uitingen krijgt, maar ook vooral belangrijk op de dag zelf is dat we dadelijk ook de mogelijkheid krijgen om met de gasten die wij zelf uitnodigen, klanten of relaties, 1-op-1 gesprekken te kunnen voeren. We krijgen in het plenaire deel toch even een uniek stukje tijd om op het podium een mooi verhaal te vertellen. En dat is ook juist wat ons aanspreekt om een hele grote doelgroep van mensen te Ja, dat is mooi dat je dat zegt, hè, dat je inderdaad in dat plenaire programma wat extra zendtijd krijgt. Ja. Hè? Misschien ook even terug nog naar Robert. Wat zijn wat jou betreft nog meer hoogtepunten uit dat programma voor de mensen die als bezoeker daar naartoe komen? Behalve die geweldige presentaties die zij gaan verzorgen. Dat zijn een aantal premium partners. Misschien is dat ook wel even leuk om te vertellen. Naast Peelrand is dat Keizers Martens, Installatietechniek en Full Account. Zij verzorgen eigenlijk allemaal een presentatie met of zonder andere elementen, met gespreksleiders, met speciale gasten, discussies. Dus dat is heel interessant, verschillende thematieken. Verder hebben we het verhaal eigenlijk achter Hagens Media door Marit Brugman, natuurlijk allemaal wel bekend. Ja. En eigenlijk als absolute afsluiter hebben we, en hoogtepunt hebben we Jos Burgers, bekende spreker op het gebied van klantgerichtheid. En dat wordt wel de klappen van de avond, denk ik. Ja, dus behalve dat het ontzettend gaaf is om langs al die stands en al die exposanten te lopen, is alleen het programma bijwonen ook al een feest. Ja, ik denk de combinatie van. Ja. Ik denk dat je echt een hele leuke ervaring gaat krijgen. Ja. Wat was voor jullie de reden om te kiezen voor dat premium partnerschap? Nou, kijk, het is allereerst ondersteunen wij dit soort initiatieven heel erg. Wij vinden het mooi om als een van de ondernemers van Venray toch wel bij dit soort initiatieven betrokken te zijn. Ja. Past ook gewoon bij ons DNA. De Peelrand DNA is dat we geworteld zijn in de Venrays, in de Noord-Limburgse maatschappij. Ja, en dan kun je bij dit soort evenementen gewoon niet afwezig zijn. En als het dan nog even gaat, dan vinden we het nog mooier om natuurlijk net even dat tandje extra te doen. Ja. Plus we hebben ook een hele belangrijke reden om bijvoorbeeld van die extra zendtijd gebruik te maken. En dat heeft te maken met de ontwikkeling van het Anderpark. Ja. Wat in Venray natuurlijk een ontzettend actueel onderwerp is. En daar is niet alleen op het gebied van woningbouw, wat de meeste Venraynaren zeker wel van op de hoogte zijn. Ja. Maar ook op het gebied van zakelijk vlak zijn daar allerlei recente ontwikkelingen. En daar willen wij ook de beurs voor gaan gebruiken om daar zakelijk Venray van op de hoogte te brengen. Wil je daar hier al kort iets van vertellen of bewaar je dat echt voor de beurs? Nou, kijk, inhoudelijk willen we dat natuurlijk echt voor de beurs gaan bewaren. Maar wat het op de Anderpark heel erg bijzonder maakt, is dat je in een gemixte omgeving van waar gewoond wordt, waar gerecreëerd wordt, waar gewerkt wordt en waar gezorgd wordt, om in zo'n onderneming in Venray te kunnen gaan ondernemen,
Ja, dat moet volgens mij iedere ondernemer een keer aan geproefd te hebben om zich Ja. te laten overtuigen van de kansen die daar liggen. En ja, die kansen die gaan we natuurlijk tijdens die beurs. Nou, je ogen twinkelen al, dus dat belooft heel veel goeds. Ja. Nou ja, heel veel mensen kennen Peelrand-makelaardij natuurlijk van als mensen een huis willen kopen of verkopen. Ja. De particuliere markt, maar je zegt ook, wij richten ons bij deze beurs echt op de zakelijke markt. Ja, klopt. De particuliere huismarkt die is nogal hysterisch, zullen we maar zeggen, op Ja. dit moment. Ja. Geldt dat ook voor de zakelijke markt? Nou, zakelijke markt is ook zeker volop in beweging. Het is wel anders als in de woningmarkt, waar je echt een drastisch tekort bij woningen ziet. En dat die verhouding tussen vraag en aanbod daar een beetje zoek is. Dat is op de zakelijke markt is dat minder extreem. Maar we zien vooral op het gebied van bedrijfsunits, ook een stukje horeca, ondanks de coronacrisis, zien we toch wel dat er behoorlijk wat beweging in zit. En ook dat biedt weer kansen voor dat Annepark. Ja. Nou, mooi om die dag te benutten om je focus daar op je klanten te kunnen leggen en wellicht ook op nieuwe contacten die je kunt maken. Absoluut. Wanneer, ik stelde de vraag net aan de Robert, maar ik stel hem ook aan jou. Wanneer is voor jou, voor Peelrand, de beurs geslaagd? Nou, ik denk voor Peelrand is de beurs geslaagd. Als we echt sec voor Peelrand kijken, dan vinden we het heel mooi om dat verhaal van het Annepark, niet alleen op zakelijk vlak, want we gaan ook een klein beetje alle andere facetten belichten om gewoon een algeheel beeld te geven. En, voor ons is het geslaagd als wij zakelijk Venray daar een heel mooi beeld over kunnen schetsen en dat mensen daar enthousiast over zijn. En algeheel is het gewoon een hele mooie club met ondernemers. En het is gewoon fantastisch om met zoveel enthousiaste ondernemers zoiets te organiseren. Dus dat het geslaagd gaat worden, daar sluit ik me bij Robert aan. Dat gaat zeker lukken. En ik denk het feit dat heel veel mensen elkaar op die dag eindelijk weer eens kunnen ontmoeten na 1,5 jaar. Precies. Wat hebben we nog meer nodig, zullen we zeggen. Dat denk ik wel. Zijn we iets vergeten, heren? Tot slot. Is er nog iets waarvan je zegt, nou Rob, dat moet ik nog absoluut even kwijt voordat we hier afronden? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat het heel gaaf zou zijn als ondernemend Venray over 2 weken gaat komen. Ja. En alle redenen om dat te doen. Nou, dat gaat gebeuren. Nou ja, kijk, ik denk, en dat is ook wel mooi, Robert's werk zit er nou niet helemaal op, maar in ieder geval zijn voorbereidende taak die hij al heel lang heeft vervuld, die heeft hij er dadelijk voor een heel eind op zitten. En nu is het aan ons als ondernemers om er een succes van te maken. Dus laten we daar naartoe streven. Nou, schouders eronder, dan lukt dat vast en zeker. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken en heel veel plezier op 23 september. Dankjewel. Applaus. Dankjewel.